Ja, Oké, ik jongens. live. You're dancing. Like crazy. Wacht even, hè. Ik mag dit ook even verloren. Dat doet het net of zo. Yo, dancing. Nee, klopt. Omdat ik in Zijn dat je vrienden in de ding? even, hè? Arjen, Wat? niet praten, oké? Even kijken, ja. Maar ik in de stream de shit. Nee, klopt. Omdat ik in instellingen zit. Zo. Oké, clear. Nee, klopt. Omdat ik in Why are you dancing? You're dancing like crazy. Is het leuk dan? Ja, we streamen. Ja, maar al comments machine, dan maak ik wel naar hoe heet het? F. Dit is wel leuk. Ik heb mezelf op je telefoon, dit is heel raar. Ja, dat ben ik net. Ja, wat ik zet het gewoon niet. Kijk eens. En dan die Wyman en Sweaty. Is 8. 8 minuten. Dat ik niet hoor. Ben je een YouTuber van van dit ding? Ja, ik ben een super beroemde YouTuber. Maar weet je wie is wel een YouTuber van Minecraft op Ronnie's computer? Nou. Ronnie. Op Er is nog Minecraft. steeds in de lobbypack. Jin is ook een YouTuber. Ik ben als echt gewoon de je- enige die aan het zien is. Nee, ik ben echt aan het zien. Ik Oh ja, ben- nee, ik ben nee, niet maar- een YouTuber. Maar Ik ik heb heb echt gewoon- af. ik heb geen computer. Snowflake. En ik moet alleen Oké, als ik er ik hoor ben. ook meteen in de pumping. Maar we steken met verwijderen, Lilian. Wat bedoel je? 13. Ik moet Net 13 jaar stream zijn. verwijderd. En dan krijg ik De koers verwijderd dan hoor ik het ook. Een piek. Jongens, even de stream delen naar iedereen die hem kennen of zoiets. Lekker Lilian, jongen. Gewoon niet. Ja, nou even. Niet meer best. Maar. Ik pak de kist op, buddy. Nou, dan heb ik is echt zo'n Lilian als shit had. Oh ja. Steeds Lilian, Maar je kan je net bouwen, ja, wat een haast, wat is ook niet stream. Nou, dat is zo heel fout, hè, eigenlijk. Hoe zou praten Die die was jongen? akka. Ja, die kinderen. She Mick. Oké, ik ga mini voor iemand en ik ga Sasplash doen. Dus waar is Bimi? Die krijgt zo. Oh, Ja, man. ik kijk een mini voor in je. Yo, daar kennen Bjarne en Lilian allemaal. Nee, ik ben ik ben 14 ook in inventory, maat. Je inventory? Maar Ronke, rip in de hoe, chat, boy. hoe maakt dat op een PlayStation? Ik ben 14. Op options. Huh, nee toch? Ja, Bjarne, ik heb minis voor jou. Ja. Ik heb 12 minis. Kom even naar me aan, broek. Maar bij dat ding met de meisje. Bij je Ja. fabrieken. Kijk hem nog. Oh, ik weet al, oh jemig. Dat is Bij echt die heel splash slecht van me. dingen dan, ik broek die splash dingen straks, hè? Ja, ik heb wel mini. Ja, ik heb een mini, maar ik heb 12 minis. Leon, kom naar me, dan heb ik mini. Jo. Bij jou zit nog een campfire. Weet jij meisje? Gaat Jit weer vriend zo Wat ik aan slurp, dus die neem ik wel Die niet. YouTuber wel. Yo, Die heeft Jit is Bij jou was dan Ja, een kom. AK. kleine vriend. Ja, een gries niet. Bij, kom waar is hierheen, Jit kom hierheen. eigenlijk? Leon, kom. Jit is ook een YouTuber, toch? Oh, Zie je het wel? Dit is geen Bij jou pak die YouTuber. mini nou. Jit is een YouTuber Ja. van Fortnite. Oh kut, ik ben beschermd. Ik kan... oh. Vieze hond.
Ik kan Ja. niet Fortnite. Ze komen. Fortnite kan ik het niet staan. Meesknop is. Kom, Leon. Hij zegt niet, jongen. Als je hem net had, ben ik echt woest. Ja, hoe kun je steeds net ha? Wat de hij zit hierin. Hij is zo weak. Ik ga alles shooten en werken van alles. Jezus. Oh, die wel heel erg. Nee, ik aan de kant. Ja, wat denk je dat allemaal aan ben? Die 5. Ja, dat. Wacht Oh, even, nee. ik moet eens niet. Just killing. Ik maak een minus Ik maak een shot hier, want Ik maak ammo af voor de shot, ik kan 0. Ammo. Had Bjorn die Maar had microfoon? ammo... Nee, Nou ja, die is kapot. Maak een mini. ja, ik was zelf weg, hè? Ik heb bandages, een peer. Ja. Oh, je maakt echt alles. Hast je ammo? Maar ik niet goud, hè? Ik wil die eens proberen. Hè. Als je shot ammo. Misschien ja. Net bij hun droppen hier. Nee, ik haal er maar één. Oh, kut. Had Ik je heb shot bandage. shot? Van een peer of zo. Björn, hast je shot ammo? Ik heb 0. Kan het hier een shotgun? Je hebt een audio een beetje goed. Oh nee, ik ben Ik denk beschermd. al hier is hij, hè? Ik heb shot ammo nodig. Hij is in. Björn, hast wel easy. Wat gewoon, ja, ik ga als je shooter weg van al. Waarom ben je altijd dit? Nee! Oh, jezus. Oh, maar ik niet meer. Ik ga echt shooten. Ruben nog echt hier nodig. Jongen, ik ga geen shotty. Ga wie nou een shotty gaan? Oh, Nee, ik ga me hier shot. je hebt een microfoon wordt goed op een stream of? Ja, weet ik niet. Ik kan vind ik niet wel. een ruk schelen. Denk wel, ja. Maar ik die mini haar onkelkostuum gaan. Ja, nou, dat wil ik niet bij is. Nee. Maar ik heb echt bandages nodig. Zeg maar. Ja, hieruit hoor. Hey, treinmeester zeggen. Iemand die film? Ja, wat, nou, dit wordt weer een kutpotje. En wel. Nou, ik kan hem niet shotgun. Ik kan niks zonder shotgun. Hey, Tobias. Tobias, zeg geen ontzettend jongens. Gezellig. Ah, wat een held. Ik ga een green tagje. Oh, wat. Dat is Ah. rustig hoor. Dat wie er net. Dat is... Ja, maar als ook nog spelen, dat is al je beeld. Dit is nog een meest misschien hoe dikke noob ik ben. Ik ga net meer ammo dat ik in draf was. Dus ik ben super hoog. Meestal kan Fortnite al jelly en me spelen, dus... Ja. Maar hoezo neem je die bandage ik met mij? Ik ga met de bandage erop. Ja, ik ben er al lang bij. Dus ik kom. Kan launchpad. Voor alleen de Beyond het nog wat op maar voor de rest is type slow. Ja, die neemt Lilian maar in. Wat is het? Ja, die medkit. Oh, ik ga een slurp doen. Hey, ik ben een surfplanken. Oprecht? Zie Gezien. je dit? Oh. Wow. Oh, dat Fuck ben het nee. dat ben van mij gewoon Maar dat hoverboard. is best langzaam. Wat, ik hier gewoon die drone in mijn koekenloeren. Ik heb dit niet gezegd. Ik heb 140 in de drum gehad. Maar nog nooit, ja.
pump, ik wil die pump. Dit is Oh. ook. Wij zijn de meeste. Nee, dat doe ik zelf. Oh ja, maar bij jou, ik zeg met water. Misschien niet jou net op is het snel. Hier is dat ding oproept. Nu al? Ja. Ik zei toch iets van 4 uur. 4 uur. Oh, hou hem buiten alsjeblieft. Arjen. Ik ben aan het streamen. 4 uur. Ja. Of wat? 4 uur, dan moet de ding opruimen. Wat Dan moet? moeten we spullen voor zaterdag, voor de verkoop moeten naar buiten brengen. Dus ja, dan kan het Ik niet. kom er al hè. De telefoon is ook leeg. Wil je aan dit Oké. met 4 aan dit doen? Nee, oké. Ik zet hem net zo goed op zich. Oké, nou jongens, je naar dit potje maken we erop horen. Kort stream. Oh nee. Ik wil besketten. Op een berg, hier bij meesten. Headshot? William, help. Ik ga mijn headshot. Ja, ik kom hè. Oh nee. Ja, waar ben je hem? Ja jongen. Typisch zie je wij. Oh, ik ben echt dit. Dus je zit altijd op je te zeiken dat wij zo Nee, ik ben die pump er weer ben. Jij, deze keer goed met pump omgaan of zo, want ik 3 dikke dubbel of Oh, pump op mijn hart. En dan ook rustig, hè. Ja jongen, ik ken het eerst, maar is een kutshot genomen weer. Ik hoop net dat die jongen shotgun niet de game is heel hard een keer echt voor het verwijderen. Jongen, dit worden dingen echt ruk. Die pump. Jongens, sommige meesten in betere die. Lekker op jou. Weer reboot hè. Oh, die hele launcher is back in the game nu weer. MLG was gisteren. Ja, met hier nemen naar je, hoe heet het? Dusty. Onder de berg zit een launchpad. Daar ergens. Hard guy dus. Oh. Voelt echt nog Als het haast jongen. GG. Ik ben echt scheef, maar ik heb wel het shield. Mooi. Ja, wij winnen al erg pauper. Ja. Maar William, waarom was ik in dan? Nou ja, ik meen dat ik geïnteresseerd zijn dat het voor jouw roeren zo komt, maar dat ga ik dus net zijn. Nou, ja. Maar dan, we hadden in ieder geval, we hadden nou in ieder geval wel stream, dus. Korte eerste stream, oké. 100 abonnees, En doei. dan over een keer, dan moet ik wel wat langer. Ja, Lekker Björn. Natuurlijk moet ik wel het laatste sparen. Wat is wel het loot van mij? Gewoon crisissen. ik ga naar je Oh, mini wat? variëren. Waarom had hij een mini gaan? Ja, waarom kan man. Als het kind. Ah, meisje, Tje, Romke. landen bij dat ding. Ik denk Nice. bij de drop. Oh, ze ben je? Die Björn en mij, Oké, kom Ja, maar ik heb heel loot, hè? Nee, ik weet niet. Nou, die kleine jongens er zo. Oh, doe je er maar in. Of net? Oh, Björn! Ach, je, waarom pumpen? Ik vind het niet zo zwaar. Ik net. Ik hoor. Echt nog een punt. Had hij eigenlijk rockets? Nee, sorry. Nee. Björn? Hij is rockets. Nee, Arjen. Nice. Ik ga wel een camp.
Ah, Meeske hier geweest? Ja, Meeske. Nee. Even iets snipen. Oh nee. Maar het volgende is net zo heel goed. Nee, nee. Nou, meneer, het is je moest bouwen, dat weet ik het niet. Waar zijn ze mensen? Wat een kutcirkel, hè. Ik Oh, zal deze best meisjes iets zitten hier ergens te campen. Nee, zus, wat meneer. Huh, Oh mijn heeft god. iets dik gelekt. Oh, tering. doen. Ja, joh. Hey, What the nee, fuck? hoezo? Hij pakt dat klei. Dat mag niet, Arjen. Arjen, doe het dan even Ja, op de iets tafel een of zo. beetje hit. Oh, denk hem. Ik heb Moet je building spam match, klikken. ja, maar... Ik kreeg helemaal geen match Dat en het gewoon niks. spammen en aimen. Lekker Ronke. Rest, please, Leon, rest, please. Oh, we zeggen mijn helft. Goeie, gewoon naar resten, gewoon resten. Lekker doen. Oh, kut. Storm. Oh, nee, maar daar is nog een geld. Oh, dit is kut van Ronke. Ik haal een launchpad. Ik Ja, heb maar ik vrije weet- launchpad. Help die. Wat? Met die reviving. Met die Is iemand reviving, buiten? geef maar die launchpad. Kevin, doe mij. Ja, ik ga zijn slurpje naam hebben stolen, Ronke. Snel, ja hier, snel. Zo, met hier een launchpad zetten. Hotspot. Ik moet echt Hier van is. alles emerald. Ja, kijk. Je bent bezig met een berg. 5. Oh. Die farm neemt... Ja, je moet echt nazi's. Jongen, hij doet 4 per stick. En dan zei Huh? ik wij. Nee, Maar maar ja. ja. binnen. Ik rest, ik ben hier Scare me going to lost. Volver. Oké, nou ja, ik maak het weg voort. Import streamt even. 0 meesting shirren gezellig. Weet een opmerkingen. Ik zie je. Oh, oké. Rip. F. Oké, nou, volgende keer langer. 0 meesting shirren gezellig. Weet een opmerkingen. Ik zie je. Oh, oké. Ik krijg echt een jip stem, ik zal je. Oké, nou, volgende keer langer. Hoi.